Ik sta hier op de Dam, samen met Abderrahim. Hij is al heel lang bezig om aandacht te krijgen voor de Oeigoeren in China die eigenlijk mishandeld worden, die worden gescheiden van de families en nog meer onrecht worden aangedaan door de Chinese overheid. En hij is eigenlijk elke week bezig, ook in Den Haag, voor de Tweede Kamer, probeert hij aandacht te zoeken voor de Oeigoeren in China. En ja, laat allemaal jullie stem horen, zou ik zeggen. Kom in actie, steun de demonstraties die er zijn, steun de protesten die er zijn. En laat je horen, want hoe meer stemmen, hoe krachtiger wij samen. Wat denk je over de concentration camp? Ja, er zijn concentratiekampen in China. Dus eigenlijk, we zitten in de 21ste eeuw, maar er zijn gewoon concentratiekampen. De Oeigoeren worden daar eigenlijk opgesloten. Ze worden apart gehouden van de families. Ja, die worden mishandeld, hersenspoeld. Ze krijgen eigenlijk elke soort onrecht mee wat eigenlijk niet zou moeten gebeuren in de 21ste eeuw. En het is echt schandalig. Het zijn eigenlijk de jodenconcentratiekampen die wij hadden in de Tweede Wereldoorlog. Ja. Gisteren iemand heel bekend, Oeigoer muzikant, Abderrahim Heit, is overleden in de Chinese concentration camp in Oost-Turkestan. Allah rahmet. Ja, jullie zien het. Het zijn echt honderden en duizenden mensen die daar zitten. En hun lot is gewoon dat zij daar komen te overlijden. More than 3 million Uyghur concentration camp. Er zijn echt gewoon miljoenen Oeigoeren gewoon. Er zijn hier ook heel veel Oeigoeren naartoe gekomen als vluchtelingen. En eigenlijk, zo, ja, om het kort gezegd te hebben, ze worden gescheiden van hun families. Abderrahim ziet familieleden van hem niet. Ik ken nog meer Oeigoeren die familieleden van hun niet zien in China. Die bang zijn voor de Chinese overheid opgepakt te worden. En ik zou zeggen, laat je stem horen. Zorg dat ze niet alleen staan.